altijd wit wat witte. Hoe zit dit en hoe komt dat? Ik fiets de vrouw die vroeg maar vragen. Antwoord krijg ik alle dagen. Volle je met wit wat witte. Zocht naar kanoi wit wat. Wit wat. Oh, hoi. Even wachten, zie je? Zo. Ik moest nog even een postzegelkeertje voor op een kaart van mijn tante Lien. Want die is mooi jiddy. Tje, een echte witwatzegel. Mooi, hè? Nou gauw naar de rank in Duinen. Want zij hadden witwat vragen. Ik denk dat dit groep 3 is. Hey, jongens en famkes. Hoi. Wat ben je mooi rondwaan? Een kaart. Een kaart. Wat leuk. En van wie maak een storykaart? Van mijn beste vriend. En wat maakt er ik altijd weer op een kaart dat je hem verstuurt? Een postzegel. Oh ja. Adres. Namen. Ja, goed zo. Ik maak je het zelfs ik nog een kaart op een bus, want dat mag ik net vergeten. Maar ik ben je voor de witwasvraag. Waar stelt hem? Waarom zit er een postzegel op de brief? Wat een goede vraag. Waarom had er een postzegel op een brief? Ik zal het eens even op Kleptop vragen. Hoi Kleptop. Waarom mat er een postzegel op een kaart of brief? Hoi Marieke, kerst ik een mailtje sturen dan als je een postzegel nodig gaat. Ja, maar een mail sturen. Is dat lekker leuk als dat je een kaart krijgt als je hier bent? Ja. Nee, Kleptop. Het is volle leuker om een kaart te krijgen als je hier binnen. Oké, wacht je even. Marieke, doe was naar TNT post in jou wordt, daar weten ze alles voor de post. Oké, bedankt Kleptop. Ja. Nou, ik zal eerst mijn kaart op een brievenbus doen en daarna zit ik naar jou, naar TNT, oké? Ja. Kun je hem nog even via de kleurie? Oké, hoi. Hoi. Geef me een kaart van mijn tante naar mij? Jazeker. Mooi. Gaat alles er goed op zet? Ja. Namen. Streten. Nummer. Postcode. Windplak. Postzegel. Het zit er mooi op. Ja. Breng je mijn kaart nou naar mijn tante in Dronriep? Het zal een beetje te volgen van goede wijze. Want er zitten kaartjes in van Amsterdam, Maastricht en Dronriep natuurlijk. Alles gaat centraal, eerst naar Zwolle, dan wordt het sorteerd en stempeld. En gaat het weer rond naar Ljouwert. En dan brengt de postbode bij die tante in Dronriep. Oké. Hoi. Zwolle. Dus even zien, ik ben nu in Duinen. De kaart gaat dus eerst naar Zwolle. Ja. Waar een stempel. Dan naar Ljouwert. Ja. Dan naar mijn tante in Dronriep. Hoera, tante Lien, hoera.
uur en ik sta hier voor het bestelkantoor in Ljout. Als het goed is mijn kaart vannacht stempelen in Zwolle en moet hij dus nou hier wezen. Kom, dan zie ik hem op. Hoi. Net de leeuwen. Wat een grote post. Zoek je ooit die kaart van Tante bij Bron Fine kennen? Rieke, wat doe je nou? Oh ja, sorry. Het was net mijn bedoeling om... Maar het gaat zo hut. Ik kan het al je net lezen. Wat ziek is dan? De kaart van mijn tante. Wanneer had je die verstuurd? Juster, Juster, waar wennet die tante? in Dronriep. Ik heb wel eens even zien. Oké. Misschien zit het erbij. Is het maar weer mij? Ik schreeuw een kaartje ondij, een kaartje ondij. Bist du dan blieb maar dat kaartje van mij. Het is een feestje, als ik er eentje krijg. Als ik er eentje krijg, van mij, van mij. Mijn vriend Jesse Jan, hier naar Amerika. Hij is dus emigreerd. Ik mis hem vaak nog zo. We chatten maar elkaar. De tijd vloog dan voorbij. Maar morgen om zie je die, krijgt hij een kaart van mij. Ik schreeuw een kaartje ondij, een kaartje ondij. Bist du dan blieb maar dat kaartje van mij. Het is een feestje, als ik er eentje krijg. Als ik er eentje krijg, van mij, van mij. Ik schreeuw hem een brief, doet ik vakantie hier. Daar is die werd ik weer, en wat ik al je dier. Ik plak de zegels op, het lieke mij wel schoon. Om mij in de sluip, dan wie ik er oren mooi. Ik schreeuw een kaartje ondij, een kaartje ondij. Bist du dan blieb maar dat kaartje van mij. Het is een feestje, als ik er eentje krijg. Als ik er eentje krijg, van mij, van mij. We hebben op Facebook en webcam dikke pret. Maar een kaartje onder de post, dat is pas vet. Ik draaf dan naar de bus, zo hut als ik maar kind. Waar komt dat kaartje bij? Amerika misschien. Ik schreeuw een kaartje ondij, een kaartje ondij. Bist du dan blieb maar dat kaartje van mij. Het is een feestje, als ik er eentje krijg. Als ik er eentje krijg, van mij, van mij. Nou, maar eens even zien, want hier wordt de post van Dronriep hier kleermaken. Oh. Dan houden we in de blauwe bakken, dat is de handpost, en de reden komt uit de machine. Collega's, kun je me een hulp gebruiken?
Nou Marika, dat is de postbode en die bereidt Dron Riep voor. En die kan je wel even vertellen hoe het gaat. Oké. Hij je de post. Hij je de stritnamen. De eerste letter, daar mag je op letten. De eerste letter correspondeert je mooi. Let op het nummer en de stritten. Oké. En dan mag je het wel. Oké. Marieke, Marieke. Hey, postbode, Marieke. Haha, Minke is je Minke, Minke. Nee, kleptop, ik ga nou echt geen tijd om aan Minke te praten. Minke, Minke. Ja, sure dan, hoe druk ik het ha? Je doet maar lekker tram naar de post, Marieke. Dan kan ik mooi wat signaleren op post doen. Ik ben hier bij de familie Veenstra en die hebben in deze haken een hele protte doen. En daarmee doen ze mooi om wedstrijden. Dan zetten ze die doen in een auto, laten ze een hele lang via erop weer los en de dood die het eerst thuis is, die gaat de wedstrijd doen. En wat nou zo knap is, zo'n postdood vindt altijd een eigen huiswerk weer om. Nou, vroeger waren er, ik wil ook er ook van maken. Dus voordat er e-mail weer en post, dan broek de mensen postdoen allemaal goede berichten te sturen. En dan heb je hem al hier een dood in de hand. Ja, En het is een postdood of is het een andere dood? een pasdoop. Maar die is van uw streeën. Heel de Deze. Ja. Ja, het is een beetje andere kleuren, hè? Nee, dat is een sierdoop. Dit is een sierdood. Ik had ik 2 verschillende eten. Wat is nou het verschil tussen een postdood en een sierdood? Een pasdoop is voor de wedstrijd en een sierdoop is voor sier. Ja, dus maar zo'n postdood dan ga je echt om het hust vleien. Ja, En die ken ik heel goed vleien. ja, En zijn sierdood, ja, die ken natuurlijk ik wel vleien. Maar die is eigenlijk alleen nog maar voor de mooi. ja. Kom maar, kom. Goeie. Goeiedag. Wat ben je aan het doen? Ik roep momenteel mijn dokers in. Ja. De wifkes dus. We beginnen aan het petit. Komen de doffers, de mannetjesduiven, die komen dus eerst los. Dat heet de doffers. Dat heet de doffers. Als die een oer traint heeft, dat oren loeren. Dat is net goed wol, ik hou er in de gaten. Dan gaan die naar binnen, die krijgen eten en dan komen de wifkes los. En dat heet de wenen met dat. De dowinnen. Ja, De doffers en de dowinnen. de doffers en de wenen. Nou, dan ben de jonge Doon aan de beurt, die mij dan ook nog los. Die hebben dan Joert voortgebracht. Die kregen Joert de training van oude Meppel. Van een meppelvleien is ze helemaal hier weer heen. Ja. Het is een andere dood, hè? Ja. Die kennen zo'n 100 kilometer. Ja, die kennen wel zo'n 100 kilometer. Maar dat is Ja. verder dan Parijs. Dus dan wil die Ja. doden steeds maar ergens in de buurt van Parijs loslaten en dan vliegen ze helemaal hier weer heen. Ja. Zo. Dus doe Toons voor, als ze voortbrengt, komen ze nog een oren binnen onder. Dan zitten die mandjes en die wiefjes maar elkaar dan nog Nou. even zien. Ja. Dat ze helemaal smoor verliefd worden. Ja. Dan breng je hem ze voort en dan wordt ze zo gauw mogelijk weer naar hoef staan naar Ja. die hele leuke doffer of doin die Ja. ze daar krijgt ervan hebben. Klopt. Ja. Romantisch. Ja? Ja. Eerst maar door, hè? Nou, dit zijn jonge doden, hè? Hoe oud ben deze nou? 2 weken oud. En ze zijn misschien 12. Ja. En dan kist ik wat om hun vertellen. Jawel, ze kregen, als ze eruit binnen, kregen ze een witte pen. Omdat hij het man dat ik had. En dat je hier al een beetje zag komen. Dat is de, Een derde. dat is dat ben een pen. Ja. En dit is nog een wit kapje, die kerel met zijn witte kapje. Die pikt me nog. Wat dat net zie je? Mee, hè? Hey, dit is de kaart. Dit is hem, ik ga hem voelen. Mooi Marika, de hast kaart al. Ja. Ja. En just ik wat er oors is als juster. Ja, er zit een stempel op met de datum van Juster. Ja, dat has goed jongen. Maar waarom is er eigenlijk een stempel op? Van mij moest je eerst afvragen waarom iemand er een postzegel op. Ja, dat is de vraag. Is dat de vraag? Nou, de postzegel die komt erop. Daar mag je geld voor betalen. En voor dat geld wordt alle werkzaamheden wat hier gebeurt, wat de postbodes doorgaan, daar wordt ons aan betalen. Ja, want dat kost het geld vanzelfs. Ja, zeker. Dus ons is de postzegel gewoon een kist maar betalen. Ja, dat klopt. Als je geld betelt voor de postzegel, dat komt in één grote pot. En dat is al je van de TNT Post. En daarvan worden alle postbodes betalen die het al je aan het werk binnen. Zeg je het? En waarom had die stempel er dan op?
Die stempel die maakt erop om te zien wanneer je de verstuur hast en om de postzegel ongeldig te maken, zodat ze hem net nog een keer broeken kist. Oké. Nou, zo, die wat hierin. Deze kaart loopt nou in een vakje, maar hij maakt nog door riep. Hoe gaat dat nou verder? Dan moet samen met de postbode hier eerst alle post op volgorde zetten. En dan brengen we de post naar de riep. En daar is de postbode en die bezorgt de post op het juiste adres. Hier ben ik mijn tante. Als je dan haak je de kaart voor die tante. Ja. Dus jou weet nou altijd wanneer het er een jiddy is. Ja, en wanneer er een baby is. En waar de lid is van de Donald Duck. Ja, ik ga een heel mooi beroep. Ja. Hey Marieke! Hoi. Wat leuk dat je er bent. Ja, nou hier heb ik de postzegels voor je. Dank je wel. En ik ga antwoord op de witwatvraag van je. Er maakt een postzegel op de kaart, omdat je er vanzelfs wil van betalen moet dat de kaart op het plak komt waar je hem haar willen. En er komt dan meestal ik nog in Zwolle een stempel op. En die zwaagt ervoor dat je de postzegel net nog een keer broeken kennen. Had iedereen er een postzegel op? Ja! Nou, dan doen je de jas aan en ik geef naar de brievenbus. Kom maar. Voorzichtig, kom maar. Nou, komt die hè? Hoor je de kaart goed omheen? Goed zo. Ik wil een kaarsje ondij, is dan wie voor dat kaarsje van mij? Het is een feestje.